je pakt ook te laat. Ja. Ook wel eens dan. Kijk hem maar op zijn rug. Door. Ja, en nou vasthouden. Ja. Maar je moet gezegd, in de wedstrijd moet je gewoon vasthouden of je leven er vanaf hangt. Nou moet je dan op zijn minst als daar iets in te pakken. De tijd zit er wel een beetje op. Ja. Maar krijg je hier maar of niet? Ja.